Nadien Noordam, we zijn hier vandaag in Nederland voor de Nederlandse bekerfinale. Ajax Fortuna Sittard, jullie waren favoriet, want kwartfinalist Champions League gespeeld. Hoe ging het allemaal? Ja, we begonnen goed. Eerste 20 minuten, een aantal kansen gecreëerd. Helaas scoorde er geen één van. Je merkt dat daarna de laatste 20 minuten van de eerste helft Fortuna kwam. Wat meer druk ging zetten, hoger, daar hadden we wat moeite mee. En de tweede helft was goed van onze kant. Echt heel veel kansen gecreëerd. We hadden ook nog wel meer doelpunten kunnen maken. Maar echt super trots op het team hoe we dat hebben gedaan. En verdiend gewonnen, denk ik. Ja, dan die strafschap. Jullie opeens wordt de wedstrijd gaat door. Dan duurt denk ik wel meer dan anderhalf minuut. Dan opeens komt het moment van jouw wedstrijd wordt stilgelegd. Van, jullie dachten dat het wel strafschop was, denk ik, want jullie hebben meteen gesignaleerd, hè? Dacht ik. Ja, ik moet zeggen, persoonlijk kon ik het niet heel goed zien. Ik ben blij dat de VAR er is en dat hij dat wel goed heeft kunnen zien en het heeft teruggedraaid. En dat is fijn, dan valt het voor ons een keer de goede kant op. Ja. En dan de strafschap zelf, was hij nerveus om te nemen? Nee, dat niet. Ik dacht, hoe dan ook, hij gaat erin. Hij was niet de beste strafschop, maar hij zat tegen het net. En dat is het belangrijkste. En ontlading. En uiteindelijk, jullie winnen met 3-1. Een fantastisch jaar wordt goed afgesloten. En denk ik, uiteindelijk toch met een trofee. Ja, we mogen echt trots zijn op dit seizoen. Je weet, door de Champions League campagne, je weet dat als je dan geen kampioen wordt op 2 punten, heb je het alsnog denk ik goed gedaan met al die extra wedstrijden ten opzichte van de concurrenten. En dat je dan op deze manier het seizoen mag afsluiten met zo'n tastbaar iets, dat is echt heel mooi en ook verdiend. Oké, ik dank je, proficiat en succes voor de toekomst ook. Dankjewel.